Joekzig, de podcast waar we smijs gaan praten met de mensen achter Jokes. De vereniging heeft zo'n 250 werkende leden die allemaal op hun eigen wijze een bijdrage leveren aan de Venlose vastelovend. Maar ook veel mensen van buiten de vereniging leveren zo'n bijdrage. Zo iemand hebben we vandaag te gast. Hij is Aldert Judant, schrijver van winnende liedjes en door bij meervoudig winnaar van de Ad Pollux Trofee, schrijvende LVK-winnaar in 2008, lid van het broederschap Gulden Humor en Naat de Raaf. Frans Pollux, van harte welkom. Hey. Vat ik het zo goed samen? Aardig samengevat, ja. Ik zoek altijd zelf nog een goede samenvatting, maar dat was wel adequaat een vastelovende samenvatting. Prima. Misschien missen we het, Limburgs, of het orkest nog. Metropoolorkest. Ja, maar als we nu vastelovend gerelateerd had, ik bedoel, dat noemt ze ook niet mijn glanzende carrière als wielrenner. Nee. Of mijn vaderschap, of mijn boekencollectie. Dus voor de vastelovend is dit een Gelukkig. Wie is het met tegen? Ja, ik heb net griep gehad. Dus vergeleken bij vorige week gaat het nou eigenlijk prima. Goed genoeg. Zo val ik het... Goed genoeg om mee aan te schuiven. Precies. Want niet zo gek lang geleden zoet ze nog bij Eva Jinek en Thor van Nou in de podcast van Jokes. Het kan verkeren. Het is een stijgende linie, moet ik wel zeggen. Dus ik ben blij om mee te zetten. Ik ben heel benieuwd wat ze allemaal eens vragen. Nou ja, dat is eigenlijk... Ja, we hebben dich in die hoedanigheid uitgenodigd als muzikant, liedjesschrijver. Tot best ik denk ik onder andere heel erg bekend. Al meer dan de helft van die leven sta je op de plank of verzorgt zich iets wat op die plank ten geure wordt gebracht. Waar is die passie bij dich ooit vanaf gekomen? Muziek? Ja, dat zijn twee verschillende dingen volgens mij. Dus op een bühnenstal, dat doe ik vanaf mijn 7e. En dat heeft altijd wel in me gezeten. Zeg maar in een gezelschap, de spotlight opeisen of iets gewoon vertellen tegen mensen. Dat was vroeger in de klas al zuur, dat was met mijn vriendjes in de buurt. Ik had altijd het hoogste woord. Dus dat aandacht trekken, dat heeft er altijd heel vroeg in gezeten. En muziek, ook wel als maker, orgelles gehad, als kindje. En toen als puber dacht ik van ja, maar met zo'n orgel, daar ga je niet de blitz mee maken. Was dat wel iets vrijwilligs, die orgelles? Zeker, ik kon dus op piano spelen, maar wat toen dat was toen gewoon, ja, iedereen had zo'n orgeltoestel. Jaren 80, twee van die rieën en van die pedalen. Dus ik was op les op de muziekschool en dan had ze klassica les. Dus ik zat gewoon met 15 kinderen, die zaten allemaal met een koptelefoon dan. Ja, heel raar, iedereen speelde orgel. En dat is handig, want dan leer ze heel simpel akkoordjes en basjes. En dat is heel handig als basis om bijvoorbeeld liedjes te maken of andere instrumenten te leren. Wie ik puber was, dacht ik, de vrouw die gewoon natuurlijk nooit trekken. Dat is een orgel is niet, dat is een goede opener in de kroeg. Dat denk ik niet. Dus ik denk zo'n gitaar, dat super ver doet. Dus toen heb ik een gitaar gekocht. En heb ik dat zelf een beetje geleerd. En dat gecombineerd met toch al op een bühne en vooral met schrijven van teksten. Want door het rijden denk ik toch wel om. En dat willen vertellen aan mensen, of dat in ieder geval in de groep willen groeien. Dat zorgt ervoor dat ik muziek maak op een bühne. Wat deze eerder, liedjes schrijven voor jezelf of voor andere mensen? Nee, liedjes schrijven voor mezelf. Ja? Toen was op een kamertje en... Kun je zich nog het eerste liedje herinneren? Zeker. Iets met de zon. Ik ken hem denk ik nog wel spelen. Kijk, de zon die ondergaat. Hoort het? Een beetje melancholisch. Wauw, ook gelijk in het dialect. En ik weet nog dat er een C-mineur akkoord in zat, wat redelijk revolutionair was in mijn muzikale ontwikkeling. Ja? Wat maakte dat revolutionair? Nee, dat was een beetje, ik had een soort van raar akkoord ontdekt in een... voor mensen die niks van muziek weten, de kinds... En zeker van Salovs liedjes draaien door hele simpele akkoordenwisselingen pakken. Het voordeel ervan is die klinken keivertrouwd en die kunnen er een gelijk mee zingen. En dat is een soort van ABC'tje van wie ze dat opbouwt. En dat zien we gewend vanuit de popmuziek en zeker vanuit de vastelovensmuziek. En er is nog allemaal exotischere akkoordjes ertussen door. Hè? En dan heel gauw klinkt het dan niet meer vertrouwd en klinkt het raar en wie het gezorgd en past het ook niet bij de vastelovend. Maar heel af en toe zo'n akkoordje erin, dat mag het dan fris of dan gebeurt er iets wat. Nou, dat had ik nog een redelijk betrekkelijk een normaal exotisch akkoord had ik ontdekt. En dat had ik geboekt in dat liedje. Dus toen was ik wel het eerste liedje waar ik wel gehoord was. Is dat, wat ze zei, dat iets vernieuwende? Is dat iets wat er nog steeds op zoek is? Nee, gar niet. Nee, ik vind het heel knap. Dat vond ik al wie ik meedeed aan de liedjes al. Want ik dacht altijd van, ja, de kind wel gans andere muziek gaan maken. Hè? Gans andere soorten muziek. En dan velt ze op en dan wint ze misschien de liedjes over. En ja, leuk. Maar ik vond het juist knap, die schrijvers die in de traditie bleven, die dat beperkte schema van akkoorden gebruikten, de beperkte keuze in genres gebruikten en doorbinnen
nieuwe dingen deden. Of origineel waren. Dat is volgens mij veel lastiger. Als ze origineels willen zien, is het veel lastiger om te blijven hangen in wat er altijd al was en door iets aan te zoeken. Als om iets totaal anders te gaan doen. Ja, dat kan erin. Dus ik denk dat ik dat als vastelovensliedjes schrijven ook wel meestal heb gezocht om in de traditie te blijven en dan het net ietsjes anders proberen te doen. Maar waar begint ze dan aan? Hij had het net over mensen die niet muzikaal zijn. Ik ben zo immers. Dicht wil ze een liedje schrijven. Neem de liedjesavond. Waar begint ze? Is dat de tekst? Is dat de melodie? Ja, ik ken allebei. Dat verschilt trouwens ook per schrijver. In mijn geval is het meestal een zin of een kreet die me te binnen schuurt. Of een superleuke melodie. Heb ik ook wel eens gehad. Maar meestal begint het met een kreet en er zit dan automatisch, als er een goede zin is... en dan schuurt me natuurlijk even een goede zin te binnen. Maar meestal zit er in een goede zin ook al een ritme, een metrum. Dit dwingt zich al in een bepaalde kant op. En vandoor, hoe groeit het dan? En als er dan ene zin is, en er zit een beetje in dat genre vast en in dat repertoire van die akkoorden. Ja, het is niet zo dat ze met een gans leeg blad begint. Ze begint altijd met iets wat ze op trucvels, namelijk wie zo'n liedje ineen zit. Er zit een logica in. En dit dwingt zich al een bepaalde kant op. Dus de wuurs met een goed idee al gauw ergens heen gedirigeerd. En dan is het de kunst om door in mij te gaan en er ook nog een beetje vanaf te wieken, zodat het liedje wel niet klinkt. Dan denk je wel van, oh wacht, dat heb ik misschien al 20 keer gehuurd, maar het is toch niet. En dan is het schaven aan de tekst. En vooral het laatste. Ik denk dat mensen zich toch wel eens op verkieken, of niet eens schrijvers ook. Die denken, oké, ik heb zo'n kreet en de rest vul ik op met zinnetjes die me genoeg lieten binnenschieten. Beetje een rijmelarij eromheen. Ja, of het rijmt niet eens. Maar volgens mij de goede liedjes, door steeds eerder woordje op de goede plek, het eerder woordje in functie, zien er geen stopwoordjes, geen vulwoordjes. Wordt er niks dubbel gezegd en wordt er een verhulken verteld. En is dat een verhulken met op zijn mens wat ik in een lach gef, of wat ik even luid nadenken, of wat ik iets meegef, of wat ik net iets anders tegen de dingen luid aankijken. De tekst is niet zomaar vulling. Zeker niet in de Venlose traditie, vind ik. We moeten een liedje voor dich dan ook iets ronds zien, dat er echt een kom en scène zit, begin en een eind. Als er een verhulken vertelt, zit er een begin en een eind aan. Ja, dat is wel altijd zo. En daar ben ik ook wel eens de bocht mee uitgevlogen. Soms zien die verhalen te ingewikkeld of te lang, of wil ik veel te veel in een liedje. Nou, dat is dan zeker. En af en toe lukt het en dan vindt ze er de goede balans in. Denk ik. Volgens mij de eerste keer dat voor dich op Jokesbühne gelukt is, begin 21e eeuw, het optocht leed. Wie oud was ze zelf toen Bram en Ruud door... Ja, dat was de eerste keer dat we meededen. Ik had een paar keer in de jury gezeten. Toen dacht ik, ja, nu weet ik al wie het mot. Nu ken ik het zelf ook. Dus toen was ik 24. Ja, want er zien beelden, hè? Klopt, hè? 24. Ja, 24. Dat is volgens mij 1996, volgens mij was ze 17 jaar, in ieder geval, wie ze voor het eerst in de jury van de Leges of een soort. Wat dacht ze toen? Wie kom ik terecht? Of viel dat wel nee, mee? Man, ik ben in die traditie opgegroeid. Ik kost allemaal die mensen. Ik ging vanaf mijn verder naar de liedjes of het kieken. Ik zoek er eerder een avond. Echt vanaf die verder? Ja, natuurlijk, daar is het echt. Als ze de paplippen opzoekt, staat er dingen een foto van dich neven in het woordenboek. Ja, zo heb ik het wel toen ervaren. Pap presenteerde toen de liedjesavond, begin jaren 80, met Beer van der Meij. Dus daarom ging ik met mama kijken. En ja, wie draaide die platen toes? En oma Adi maakte de liedjes. En Herman Berg, mijn neefjes, die wonnen in de jaren 80. Maar ik bedoelde met die vraag net, op 17-jarige leeftijd in zo'n jury, er stonden mensen die stonden mensen op de bühne, die deden al 17 jaar mee. En dan mocht ik dan een ode overvellen. Ja goed, daar was ik wel goed in toen. Ja. Ik dacht ook gelijk dat ik het beter wist als iedereen. Nou ja, ik snap wel dat ze er ook jongeren dan in willen zetten. En ik was natuurlijk een geëikte... Ik snap wel waarom ze me vroegen. En ik ken mezelf, ik snap ook wel waarom ik jou zag. En dat ik dacht, ja, logisch dat ik er wat van mag vinden. Alleen, ik was natuurlijk niet van de vernieuwing. Ik denk dat ze mij hadden gevraagd in de hoop dat niet bloot. Ja, maar ik wou wie het was en die traditie. Dat vond ik tof. En ik weet toen nog wel, in de jury waren een paar mensen met... overweg. En het is niet een broek dat ze dan de jury mag niet overleggen. Iedereen moet zelf oordelen. Alleen ja, dan trok de jury zich terug en dan zog ze met z'n allen aan een toffel. En dan hadden de twee het hoogste woord. En die gingen dan al die liedjes afzeiken die ze niet tof vonden. En dan zocht ze, anderen denken van, oh wacht maar, dat vond ik wel leuk. Dan maak ik het toch maar iets minder belangrijk. Dat is nu volgens mij wel verdwenen. Wat maakt het dan dat ze een x-aantal jaar later dags, nu ken ik het zelf. Ik heb lang genoeg gekeken, geoordeeld. Ja, ik weet niet precies waarom het dat jaar was. Ik had een leuk idee. En ik vond het heel leuk om dat met Bram en Ruud te doen. Ik heb volgens mij origineel Ruud gevraagd. Mijn beste kameraad. En hebben we samen op Bram gepolst. Ik weet niet waarom het in dat jaar was, maar
24, dan duurt het wat tijd natuurlijk. En zo is een redelijk iconisch Varsloofsduo ontstaan. Goed, hè? Ja. Niet veel later LVK gewonnen. Waren het een ruim LVK's? Nee, ook niet. We hadden helemaal niks met het LVK. Nog steeds niet trouwens. Ik vind het eigenlijk pas een ruige wedstrijd als van alle steden en dorpen die een liedjes over het hebben, de nummers 1, 2 en 3 en misschien een paar wildcards of zo. Dat is echt zo'n competitiecrisis. Dat vond ik ruig. Maar dat was het niet. Het was een soort van, iedereen mocht inzenden hè, en ik kreeg een soort van semi-professionele vastelovensartiesten. En dat is in de jaren nog veel erger geworden. Veel weet van levensbelang is om mee te doen en om te winnen. Want het levert zich gewoon onder de streep geld op. Ja, het is gewoon 100 keer geboekt weer, hè. €1000. Het levert zich gewoon een ton op. In de provincie merk je natuurlijk wel eens dat er een stee boete Venlo, en dan heb ik het meer over Midden- en Zuid-Limburg, die kunnen zich niet voorstellen dat een liedje, een winnend Vastelovensliedje in de stad als Venlo niet meeduidt en zo'n LVK zich niet eens inschreef. Nee, maar dat is natuurlijk wel, we kennen ons Riek prijzen met waar je ook eens van de liedjes over heeft gemaakt. Ook omdat Omroep Venlo, het is gewoon uitzende. Het heeft zonder grote impact. En het ziet er zo chic uit. En het is al super tof om door aan mij te doen en te winnen. De catharsis van het LVK als artiest niet per se meer nodig. Misschien is dat inmiddels een beetje aan het veranderen. Want het LVK is toch wel super invloedrijk. Ook de winnaars werden ook in Venlo gedraaid. Dat was 20 jaar geleden echt niet zo. En die plaat is natuurlijk minder belangrijk geworden. Vroeger deed ze mee aan de liedjesavond, want dat was die kans om een liedje op te nemen. Dat was super bijzonder. Mocht ze naar tele, studio, kwamen er op een plaat. En dan ging het alle cafés rond. Ja, dat systeem is natuurlijk ook weg. Het is en niet meer zo bijzonder om een liedje te mogen opnemen. Er komen 100 liedjes ieder jaar uit. En die plaat en die cd is natuurlijk, die heeft status verloren. En dan, als het LVK wint, dan heeft ze wel super veel aandacht. Meer als dus misschien dat de LVK nu toch belangrijker is geworden. Maar ik zie het nog niet echt. Ik zie niet echt de veel winnende liedjes van Jokers ieder jaar shinen op de LVK-bühne. Dus misschien is dat toch niet. Nou ja. Dat is misschien niet eens nodig, wat ze is. Nee. Nou ja, en altijd dat geronzel met die stemmen wat er met LVK hing. En dan met 50 man op die bühne. Nou, ik vind het heel leuk. En zeker als je in een dorp een hele kleine liedjes over de hes of de hebschagen liedjes over, dan is dat natuurlijk de manier om dich als liedjeschrijver te ontwikkelen als artiest en op die bühne terecht te komen. En er zijn een paar hele grote liedjeschrijvers ook opgestonden. Een ganse nieuwe generatie, Bas Keltjes en Bart Storke, Mark van Mullekom. En die poepen de ene hit naar de andere uit. Dus het is zeker ergens goed voor. Maar het commerciële belang is zo groot dat het misschien de kern van Vastelovend een beetje is gewoon slom. Wat is voor dich de kern van Vastelovend dan? Ja, dat wat niet serieus is, serieus maken. Hè? En dat wat serieus is, niet te serieus nemen. Is de Naad een goed voorbeeld van? Ja, dat is een soort van vleesgeworden vorm van dat idee. Maar van oorsprong zien alle vastelovensverenigingen dat. En van oorsprong is Jokers dat natuurlijk ook. Het niet serieuze, doe het serieus maken. Noordeel ervan is, als ze zo'n grote vereniging is als Jokers en de mos zoveel organiseren en de stad is zo afhankelijk van wie goed ze dat thuis en ik kan wel zeggen dat ze het allemaal dat ze het niet te serieus moest nemen, maar zo'n groot evenement moest ze bijna wel serieus nemen. En dus het roepen van de ongeorganiseerde vastelovend is leuker en Jokers neemt het allemaal te serieus en Monseurkie. Ja, dat is ook heel makkelijk, want het kent niet anders. De kind dit feest niet anders meer organiseren op deze schaal. Ja, we hadden in coronatijd, volgens mij was het 2022 natuurlijk een ongeorganiseerde vastelovend. Ja, wat te gek, maar dat was vooral te gek omdat er maar één keer was. Precies, dat zal niet. Jokers zetten deze in de heipel neer en het vieren en de invulling is toch voor de mensen die de straat op gaan. Ja, maar als ze hele diepe heipel slijs, dan gaat dat niet meer. Dus die podia, die komen weer echt de streut uit, die overal weer neergezet. Hè? En dan wordt er ook nog een programma omheen gemaakt. En dan staat er van, weet ik veel, van 6 wie 12, stonden met z'n allen nog een punt te kijken. En dat is één, want dat is volgens mij geen vastelovend, maar een punt kijken vastelovend. Dus dat ze zelf wat duiz en met andere mensen iets duiz en niet met z'n allen eerst eens te kijken. En twee is dat die podia gewoon fysieke ruimte innemen. En dat ze dan niet meer, de kinderen dan niet meer die eigen ding doen, whatever that may be. Het grootste dieptepunt vond ik, waar dat 2 jaar geleden, volgens mij, we wilden de vloddergats inlopen en er stonden 2 beveiligers.
die zeggen, ja, het gaat niet, te druk hier. Hier mag je niet in, doorlopen. Ja, fuck off, man. Echt, come on. Dat is waar die podia ons hebben. Maar stonden er toen in podia, Vloddergat? Niet in de Vloddergans, maar door die podia is alles gereguleerd met hekken en met beveiligers en met mensen die de andere kant op sturen. Ja, dat is juist niet wat het moet zien. Maar het gaat zo over die drukte, podia, over georganiseerd. Ik weet als fervent toeschouwer van de Horsloop, dat is volgens mij ook door de immense drukte die er steeds op afkwam, heb je ook Orgeletse Horsloop al gelopen, toch? Ja, met de dat is dan toch goed, dan is het ook afgelopen. Ja, we hadden te veel aandacht, het zo in die film van Rob Hotselmans en Pieter Kuipers. En toen kwamen dat. En wat deden die mensen die allemaal kwamen? Dus er was een jaar waren er mensen 20 keer zoveel mensen, maar wat kwamen die doen? Kieken. Die kwamen kieken naar andere mensen die in de hossen waren. Die in de hossen waren. Toen het ganse idee was, nou ja, oké. Ja, dat voorkomt ze niet. Als ze dingen organiseren, dan krijgen ze dit. Dus niet te veel organiseren. Organiseer wat nodig is. En Joekes is super nodig. En zonder opdracht en zonder prins blieft er niks meer uit. Dat is vastelovend. Maar laat de stad voor de rest met rust. Dat kennen we zelf. We zien geen kinderen. We kunnen zelf vastelovend vieren. Daar is nog heel erg over echt die pure vorm van vastelovend. Wist hem ook waarschijnlijk van die elders meegekregen. Zag ik was veel wie ik naar de leedjesovend ging. Wie geeft zich de vastelovend door in die kinderen? Daar is er een liedje over geschreven, geef het door. Wie geeft zich hem door in die kinderen? Ja, ze meetrekken naar stad, ook als ze geen zin hebben. en ze door ook vrij te laten. En wat ze tof vinden aan vastelovend is dat er niet gelet wordt op wat we eten, wat we snoepen, wat ongeveer een verhoudingstijd tot wat we drinken dan. En dat ze los weer gelaten. Dat ze zelf door de stad mogen rennen. En dat er even niet zo goed op gelet wordt. Dat gevoel van vrijheid. En verder probeer ik hem mee te geven wat ze er neer van nog allemaal kunnen doen. De liedjes, de teksten, het buurtredenen. Jaantje in de buurt gestolen. Puk is prins geweest op de basisschool. Faken vinden het leuk om zich te verkleien. Ja, wie iedereen met de kinderen uit. Ze meenemen en ze voordoen. Wie wil je doen en hopen dat er iets van blijft hangen. Maar vooral ook dat ze hun eigen weg erin vinden. Ja, daar is het over Jantje in Wit het gestond. Het was afgelopen november wie je onder Sint-Mertens Veugel de Hoenderstal binnenkwam. Wie geruurd mag dit dichtheid? Ja, ik vind het heel tof. Hij had het vorig jaar bij de Woos al gedaan, in januari. En dat was, ja, dat deed je zuur goed. Dat deed je zuur handig. Dat ik dacht zo, nou, is carrière van maken. Maar hij had er eigenlijk ook meteen geen zin meer in. Dus ik vond het super tof om te doen, maar ik vond het vooral gênant dat iedereen om toe kwam en zag van, oh, wat is er dat nu gedaan, Jantje? Was ook een beetje het verhaal met zien met de pronkzitting. Ja, maar, en dan ging het bij de Woos eigenlijk ook wel even van, ik stond hier niet vrijwillig. Ik mocht dit van mijn vader, want mijn opa was vroeger een buurtredner. En toen hij wil dus eigenlijk ook niet op die pronkzitting meer optreden. Maar toen heeft de Jeugdcommissie hem heel beleefd nog 20 keer gevraagd. En uiteindelijk zag je dan, oké, dan doe ik het nog één keer. Als je ophoudt met Zaneke. Als je ophoudt met Zaneke en bij de Woos doe ik het niet meer, nu stop ik. Ja, ik vind het heel tof dat hij zich zo vrij voelt op een bühne. Dat is natuurlijk wat ik zelf ervaar, dat ik op een bühne kan staan en niet zenuwachtig ben of zo. En dat heeft me heel veel gebracht. Daar ken ik zelfs van bestaan, zeg maar, van dat idee. Dus ik vind het tof dat hij dat al heel jong ontdekt. Dat hij dat misschien ook dan bij Wet Wilter er later iets mee. Dus jij zei, dat ken ik van leven, dat bestaan op die bühne. Dus schreef ze ook veel liedjes thuis. Wat vindt ze nou het allerleukste? Hè? Is toch zelf op die bühne staan? Nee, dat weet ik niet. Nou, de afwisseling, denk ik. Soms op een bühne staan en soms echt zelf vol in de spotlight staan. En soms juist iets maken wat anderen in de spotlight zet. En een heel mooi liedje, daar ken ik ook van genieten. Als het me gelukt om iets te maken wat andere mensen raken. Of ja, in eerste instantie wat mezelf raakt. En een steentje bij te dragen aan dat de stad vastelovend viert. Dat vind ik altijd iets onderdeel van een groter geheel. Dat ik iets kan doorgeven wat ik zelf meegekregen heb. En dat ik er een soort van rol in heb. Voelt je dat ook een beetje als Venlo, ook in zekere zin als taak? Dat we dat door moeten geven, dat erfgoed? Ja, vind ik wel, ja. Het dialect en de vastelovend. Ik denk dat we een hele bijzondere stad hebben. Niet door wie de stad trots uit of wie de stad in cijfers kan samenvatten. Maar juist door dat wat ons bindt. En door mag het dialect en de vastelovend een heel goed deel van. Dat brengt zoveel meer als wat een andere stad heeft. De mensen die ze kent, met wie ze een band vult, die ze ook de rest van het jaar veel van alles kent gebruiken. Dat is... Ik ben niet de eerste dit zei, maar dat is het cement in zo'n samenleving. En daarom krijgen we in Venlo allerlei dingen van de grond, van Venlo tot Zomerparkfeest.
ik denk de kern ervan is vastelovend. Nog los van het podiumtalent wat we voortbrengen. Omdat iedereen al vanaf kleutertijd, de drempel is heel lieg om op een bühne te gaan. En het afbreukrisico is heel klein. Iedereen komt op een bühne en iedereen zingt en danst met vastelovend. En je kunt zo heel snel, heel jong ervan proeven of dat iets voor de is. En heel veel mensen moeten er vervolgens niks meer van hebben. Maar sommige mensen ontdekken doordoor dat ze iets willen met een bühne of met acteren of met muziek of met teksten schrijven. Ja, het is zo'n ontwikkelmogelijkheid voor van alle talent wat zij is. En ook voor organisatie, dat is dan niet mijn talent, maar organisatietalent en feesten organiseren en evenementen. En nou ja, vastelovend brengt zoveel. Dat moeten we niet verleren. Ja, want hoe belangrijk is het dat er wordt ingezet, hè? Dat we ook continu ook die jeugd bijvoorbeeld het podium geven? Ja, heel belangrijk, want ik denk niet dat het vanzelf blijft bestaan. Dan moesten mensen ook voor kunnen enthousiasmeren. Ja, dan moesten mensen de kans geven. Kijk, mensen kennen heel veel, maar de ganse infrastructuur die nu bestaat, van feestjes en ballen en podia en een hofkapel en de ganse structuur van de liedjes over, dat geeft jonge mensen de kans om heel makkelijk de stap te zetten. En dat geeft ook de buurtverenigingen en de scholen de kans om dat te imiteren. En ook die kans te geven. Maar het begint wel met dat die mogelijkheden van bovenaf, dat het goed georganiseerd en aangeboden wordt. En dat het hoogste wat ze kind bereiken ook super ruig is. De liedjesavond of op het stadhuis staan en doorzingen voor een vol plein of op een van die podia die er dan in de stad stonden. Dus ze dat ooit kind bereiken als kindje. Ja, dat is aantrekkelijk om dan dat paard te proberen te volgen, denk ik. Waar staat hem ook een beetje verdicht, de Heilige Graal? Wie ze op het opdrachtleed schreef, Bram en Ruud? Wat? Dat bijvoorbeeld zo'n stadhuis op Boerendinsdag? Nee, binnen Heilige Graal wel de liedjes over te winnen. Dat vond ik ruig als schrijver. Oma Adi had dat gedaan. En Frans Boermans was natuurlijk een grote naam. Nee, dat was mijn Heilige Graal en meer niet. En dat hadden we gelijk het eerste jaar. Dat was ook heel leuk, ja. Nou we hebben ook een bepaalde roeiend draad die we vast proberen te houden in de podcast Joekzig. En dat is een vraag als die mensen stellen op straat, dan zullen ze ook duik met tien naam komen. Of een liedje wat zich goed geschreven is. Maar wat is nou die favoriete, die moeiste vastelovensliedje? En dan moet je er een van zichzelf zien of je helemaal niet. Je ziet natuurlijk een hele hoop. Ik verzin eens keer weer wat anders. Maar ik moest vandaag denken aan... Ik heb gedruimd in Venlo en Beerbier, vind ik heel mooi. Ik vind het en een verheuken en een leuke tekst. En een grappige, ik viel hem van de sloop en de logik. En toen heb ik mijn schupjes geteld. En toen viel ik in sloop en wat zoog ik? Och mensen, wat stond ik versteld? Ik zoog wie ik sleep dat ik liep door de stad. Ik heb zo'n dreuvige druim nooit gehad. Geweldig coupletje. En dan moet het refrein nog beginnen. Toen werd ook nog eens gezongen door Ben Vertellen. Fantastische stem. Oma Adi had het geschreven. En de melodie is prachtig. En dat melancholische, dat is natuurlijk ook wat in Venlo in heel veel liedjes zit. En wat niet vanzelfsprekend is in andere delen van Limburg, Lotston, van Brabant. Dus ik vind het en typisch Venlo's. En het gaat toch over beer, maar dan op een hele subtiele manier. Vind ik prachtig. Zie je dat ook liedjes, zo'n soort liedjes, waar zich als schrijver veel van geleerd is? Zeker. Die liedjes textueel in eind zitten. Die van Oma Adi en die van Frans Boermans. En van de ganse, ook van Peter en Wim Jansen. Die zitten zuur, dat is zuur over nagedacht, maar dan merk je het er niet aan af. En dan zingen ze door hem ook zo mee. Omdat die teksten zo logisch en zo goed zijn, omdat er een verhaal wordt verteld. En ik kreeg eerder keer weer een kleine glimlach als je luistert naar wat ze eigenlijk in het zingen is. Ja, vond ik wel, dat was wel een soort van voorbeeld van. Dat wil ik ook met teksten. Want dat is in ieder geval het meezingen, het belang ervan. Hoe belangrijk is dat mensen een liedje mee kunnen zingen? Ja, superbelangrijk toch? Hè? Dat natuurlijk met vastelovend. En dacht je dat ook bij het schrijven van de kriebels? Want dat was voor heel veel mensen toch wel een tongbreker, dat laatste deel van het refrein. Ja, maar dat is natuurlijk dan de gimmick. Dus de ganse refrein is dan werkelijk mee te zingen en dan komt dat. Dat is... Ja. De kent ze hem toch zingen of niet? Ja. Ja, kent ze hem kans? Ja, ik denk als ik de band op heb, dat is wel leuk. Dat is wel leuk. Ja, ook als het 2 pilsjes gaat is. Maar ja, dan is dan nog beter. Prima liedje dan. Is dat ook? Daar is nog iets op tafel liggen. Dat is een bril en dat is ook een medaille. Mm-hmm. Vertel. Ja, ik kreeg een instructiemail van dich. Ik moest een attribuut meenemen. Nou, beus en mottig gevraagd. Ja, maar ja, ik heb natuurlijk niet. Ik was al te laat en ik had al 2 keer geschoven. Dus ik denk, nu zal ik maar iets meenemen. Ik heb een hele collectie brillen zonder glazen. Dus ik voel me al, als ik een bril op heb, voel ik me gelijk verkleed. Dat is een voordeel, want heb een voordeel vastgelopen allerlei activiteiten. Moesten ze dan verkleed gaan, of moesten ze nu totaal verkleed gaan, of
Een beetje een middenweg, deze bril. Ja, maar ik heb dan al een bril, dan ben ik ook klaar. En dan heb ik ook gekleurde brillen, maar ik vind zo'n subtiele bril... Of als een 2 keer moest kijken, is het nu een bril of is het nu een bril? Hij zich altijd een bril op dan, die dag? Wat duk, niet altijd. Maar wat duk, ja, laat maar eens op. Ja, Precies, kijk maar, als er dan zo is... is het ganz anders, ja. De vulstig dan ook, toch? Jij dat natuurlijk, de vulstig ook. Ik zit ook in een andere modus. Ik gewoon anders sporten. Ja, er zit ook geen zin schans recht opzetten, hè? Ik moest het zelf eens proberen. Kijk of ik dan ook anders... Of ik me anders voel. Ja, een beetje wel. Je gaat wel echt een brillenmurf. Nee, dat is echt een inzicht dat dat zit. Nee, vind ik echt. Ja, dan hoop ik dat... Ik maak tegen complimenten. Dank je, ja, dank je. De medaille, wat heeft ze doorliggen? Nou, ik ben adjudant geweest bij Prins Fred, in 2005. En dat is... Ik schrok er net van, maar dat is al 20 jaar geleden. En het fundamenteel verschil met die 3 spannen van vandaag is dat... daar had geen mobiele telefoon. Althans, daar had geen totale social media telefoon, fotomaak-hype. Dus we hebben maar een paar foto's uit dat jaar. De foto's die Reinier Lenders, de hoffotograaf, maakte. En nou, ik heb dat bij Ruud Stikkerbroek van Doornbee meegemaakt. Ja, die heeft gewoon 100.000 foto's nog. En dan nog alle foto's die mensen hebben gemaakt. En dat ganse, de kind eigenlijk, daar heb je geen herinnering meer. Of er is wel een foto bij. Nou, dat is echt anders. Dat was vroeger anders. Daar heb je niet bij alle dingen die ze heeft meegemaakt een foto. Maar die herinneringen zitten wel in dingen. Dus bijvoorbeeld dit is een medaille, staat ook achterop. Voor Frans, Vasteloven 2005, van Sam. En Sam was het zoontje toen van Bart Houtermans. Oh. En we gingen toen naar die school in Tegelen, want ze woonden al in Tegelen. De basisschool was in Zoeten. En hij had dit gemaakt. Dan moest ik het even beschrijven. Ja, er stond... Ik weet niet, woord van gemaakt is heel lelijk. Een deeg. Ja, ik dacht gewoon kuksje eigenlijk. Er is het een en ander, volgens mij een gezicht wat daarin is gemaakt. Frans en Sam stonden in gekerf. Glitters. En achterop staat dan voor Frans. Ja. Vasteloven. Dus je ziet in ieder geval dat er veel tijd en moeite aan is besteed. En nou ja, door de medaille... Dat nog steeds is. Dat er nog steeds is, wil toch ook wel wat zeggen. Ja, net aan die medailles van toen, daar zit een herinnering aan vast. Ik heb die medaille en dan zie ik die school weer voor me. En dan ben ik weer even door, wat een foto normaal zal doen. En dat brengt me weer terug in de gelukzalige tijd dat we door met z'n drieën aan het rondcrossen waren door de stad. En zo hing de kast natuurlijk vol met dingen die dich aan vroeger doen denken. Maar ik vind zo'n medaille wel een soort van gestolde herinnering. Chic. Hey, de eerste foto's, dat is natuurlijk van 2005 een hele mooie foto. Dat is in de laatste 100 meter van de grote optocht, waar Dich en Bart Fred op de schouders hebben. We zitten hier met de opname van de podcast in het Jooks Museum. Doorhing de mantel, volgens mij heeft Fred toch Umma toen. Klopt, ja. Van Funs van Grens. Ja. En het is wel grappig, want door achter hing ook die beroemde foto, waarvan de vraag is die echt of is die in scène gezet? Hè? Het verhaal van dat Funs zien een mantel, de prinsenmantel vond onder het kapot gebombardeerde huis. En zich die met gehangen. En hij vertelde dan altijd, ja, het was gelijk een stukje vastelovend. Mijn vrienden waren erbij. We hebben er gelijk vast een optocht gehaald. Hè. Ja, ik vind het dan opmerkelijk dat er ook gelijk een fotograaf bij was. Maar goed, ik moest het verhaal niet kapot maken. En ik vroeg of ik ook een foto wil meenemen. Brengen. En in 6 januari 2009 is Puk geboren. Mijn eerste kind. Maar 5 januari was de Woos bij Beer de Woos. En ja, ik wist natuurlijk niet dat de dag erna mijn kind geboren zou worden. Mout was al ergens halverwege de oven hoes gegaan, want het voelde zich niet zo lekker. Ja. Maar ik dacht, oké, het voelt zich al een paar weken niet zo lekker. Dus ik was doorgebleven. Dus ik was enorm een buis. Hè. En we waren er ook, dit is volgens mij 1:30. En dit is in Beer de Woos. Er waren nog een paar man over op de grond, deed allemaal confetti. En op de grond leed schrapeetjes op de grond. Dus die was ook bootzat. Ze waren nog een stuk fitter als aan het eind van zijn leven. Maar die waren op de grond aan het zwemmen. Heb ik ook nog foto's van. Maar kijk wat hij vast zit. Is dat die foto? Dat is die foto van Funs met de mantel. Dus ik heb een foto van de foto van schrapeetjes, icoon, op de grond bij Beer de Woers, iconische plek. Met die foto in de hand.
in de nacht voordat mijn zoon geboren wordt. Kwam er heel veel bijeen. Dat is wel mooi, toch? Ja. Ik had wel een enorme kater door aan het gashuisbed, dat weet ik nog. Frans, toch ook aan deze aflevering langzaam een in te gaan maken. Ja, vult het zo? Ja. Nee? Wanneer is Tine vastlovend geslaagd? Als ik plezier heb gehad. Soms zie je vastlovend is altijd leuk, maar er zijn altijd van die edities dat ze denken, wauw, dit was echt fantastisch. En wordt het dan een leed, dat weet ze niet. Dat kennen net aan de mensen die ze tegenkomen, of net wat er gebeurt, of dat net het beer goed valt. Dus als ze mij op als woensdag belt, dan kan ik het echt vertellen. Toch het ongeorganiseerde? Meestal is het toch wel ergens een van die lege momenten, dat ze ergens aan een feest is en dan komen ze net iemand tegen en dan gaan ze iets flows doen en dat wordt heel leuk. Ik kan ze niet van tevoren organiseren. Frans, dank je dat ze er was. Nou, ik denk ook bedankt dat ze er was. Had ze alleen maar te zitten. Maar ook wel goed gekomen, toch? Zeker. Goed zo. Je luisterde naar Joeksig de podcast, het verhaal van Frans Pollux. Zal ik het nog een keer opnemen? Ja, doe maar. Ja. Waar waren we? Aldert Judaan, schrijver van Winnende Leedjes en daarmee meervoudig winnaar van de Ad Pollux trofee, schrijvend LVK-winnaar, lid van het broederschap Gulden Humor en Nateraaf. Frans, dank je. Dank je, Maarten.